De politie van bureau Quarantijn heeft op 1 maart de werkzaamheden van een aannemer aan de Parsaram Sukuweg in het district Nikeri stopgezet vanwege meldingen van trucks die de weg beschadigden door grind te vervoeren. De werkzaamheden werden onmiddellijk stopgezet door de districtscommissaris. Op 2 maart ontving de politie opnieuw meldingen van trucks die vermoedelijk vracht wilden transporteren over dezelfde weg. Na onderzoek werd de aannemer opnieuw gewaarschuwd om geen trucks met ladingen over de weg te laten rijden. Het ministerie van Volksgezondheid in Suriname waarschuwt voor de rookontwikkeling in bepaalde gebieden en adviseert om dringend voorzorgsmaatregelen te nemen. De rook kan gezondheidsproblemen veroorzaken, vooral bij mensen met ademhalingsaandoeningen. Het ministerie adviseert om binnen te blijven, ramen en deuren gesloten te houden, luchtfilters te gebruiken en medicatie strikt te volgen. Leerlingen van de Bibi Fatima School hebben geleerd om planten in petflessen te kweken onder begeleiding van het Tiny Food Gardens Project en het ministerie van LVV. Dit initiatief maakt deel uit van het plantdonatie en awareness sessie Plastic Footprint Suriname project van UNICEF Suriname met als doel het verminderen van plastic vervuiling en het bevorderen van een schone, gezonde en duurzame omgeving. LVV ondersteunt dit initiatief en stimuleert zelfvoorzienendheid onder jongeren door hen te leren planten.